RTV NOF. Zomerradio. Dit is een inspirerende Tromien Beppe. Heel rustig versje. En het gaat door Alzheimer. Doe ik even een liedsteekje misschien? Want elke keer dat ik bij haar kom, dan docht het zozeer. Ik vreeg je, weet je wat ik ben? Ze zei, ik weet het net meer. Ik ken het net, begreep het leven door het zak kwad. Dat het uiteindelijk mooi zal ik het. Ze eindig je wat. Was het thee of koffie, een koekje erbij? Of had hij dit al vregen? Of weer net ondij? Wie het van te zijn? Want de toekomst is onwis, de manen blink. De zinnen kort als ik haar ving. Ze shot nooit mij, ze het niet stem. Maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang de tijd van doen. Maak het haar bang. Hoe lang vertel ik haar wat ik beleven ha. Ze is zo te jong wat prachtig, maar ik weet dat ik er uiteindelijk niet ona. De groeten mij sa. En elke keer dat ik bij haar kom, dan praten wij altijd. Hoe doet ze nog een famke wie? Ik ben zo blij dat ze het nog weet. Maar dan niet en er is niet onder aan. Dus uiteindelijk kom en vreeg het. Waar ken ik daarvan? Want de toekomst is onwis. De manen blink. De zinnen kort als ik haar ving. Ze shot nooit mij, ze het niet stem. Maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang. Want ze zooit. Waar ken ik daarvan? Waar ken ik daarvan? Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.